Wat een feest, jongens. Is dat daar? Wat gebeurt? Oh! Beppe. Maak ik toen dan de rups en dan maak ik hem de pop nog. Dan heb ik van rups, pop, vlinder. Goeiemorgen. Een naaierij, een naaiervlog. Een naaierij, een naaiervlog. Een naaierij, een naaiervlog. Een naaierij, een naaiervlog. Wie gaan mij de? Klaar. We gaan bij de klaai. We zijn weer al een heel scof net met de klaai weg. Dus ik hoop dat het nou een beetje goed is, de klaai. Want het blijkt nog wel eens wat uitdroegje op werk weer. Ja. We zullen het zien. En als ze komen opa en Beppe. Ja. Want die winnen net op Heids en Jidje vast, hè? Dus die Want komt dan doe je weer een vakantie. weer op vakantie. En daarna weer hun op vakantie. Dus maar even jij roet hun vakantie weer. Hè? Dan krijg ik weer op. Even, ja, dit is nou goed voor me. Oh ja, dit kennen we. Ja. Dan plukken alles er maar uit. En vanmiddag had zaken een skiles. Ik ben benieuwd dat jullie het beter gaat. Vorige keer werd het best een beetje spannend, hè? Ja, nou ja, we zullen het zien. Of we het net proberen, weten we het eigenlijk net, hè? Nee. Wat geven meisjes zaken? Ja, ik weet het nog. Nee. Je kan wel broodje hamburger maatje of een pizza. We hebben daar een brief van nodig en er zit er nog bij. Hoe niet? Of beestjes, vlinderken. Ik ken wel. Ja. Want het is een beetje lastig om een vlinderkoek te snijden. Want ik nooit vlinderken maatje, een versierstoel. Ja, maar dan gaat het overtrokken. Nou, als je er voorzichtig op lijst net toch? Ja, dan maak ik het eerst even een rolje. Haal je er maar dan. Wat doe je dan? Mooie ketting. Ik had hem in bouw. Wat ik neem die ketting hè? Was ze net maar om hè? Wat erom of net? Kak. Ja, wat erom? Oh, dat is een krootje, dat is mooi. Op, wat nou? Ik kan dat niet al. Gaat het genoeg? Deze niet zo goed. Nou, jammer om hem, dit wordt niks. Zo, geen ketting. Zij is groot genoeg om vlinderken. Ja, je moet zelf proberen, wat ik het maatje. Gewoon vleugeltjes is gewoon zaak. Een beetje. Ja, had ik nou een beetje het figuurke maatje, is toen dan nu te snijst. Hoeft net. Probeer die maar wat. En ons maken ze wat oors, hè? Ja, ik ken Dus het. lekker rupsmaatje is wat makkelijker. Ja, dus kijk wel lijntje doen. Ja, dan maak je een rupske. Maar dat moet wel een beetje breed, dus zo'n lijntje en dan zo nog een lijntje. Ja, dat ken ik. Dat ook. Dan maak je een vlinderke. Want een vlinder is eerst een rups, hè? Ja. Dus dat is wel grappig. En dan moet er nog een kalkoen tussen Een niet. cocoon, ja, dan mag die eigenlijk een Doe maatje. hem die meidje? Maar maak de eerste vlinder. Ja. Zo, eerst de helftje ga ik er al op. Dus dan moet ik nu nog zo. Oh, het is net helemaal lucht, maar het is een... En als Rans nou een beetje heeft, dan wordt er wat roemen. Heb je dat een idee? Ja. Doe dat net met de handjes. Oeh, dit is wel lastig mijn baby op scoort, jongens. Ah, Maar jij vindt het naaien, net heel mooi. Beetje te dun. te dun? Ja, Te tin. te dun. Te tin. Maatje met mij. Niet te roener, meid. Beetje roemen maatje. Nou begint minder op het op te liedje, jongens. Ja. Gaat wel een mooiere vlinders. Jongen, mag vooruit. Net ook, kom maar. Lukt het, Sjaak? Help me. Ja, leuk voor je. Kom, ik ben opa en Beppe druk al. Is dat? Ja. Die ga je tot even achterin ombouwen, shit, denk ik. Ja. De truutje. Mag ik weer lijntjes uitsnijden? Ja. Ik zal hem even een koffiespul pakken. Zo. Kijk eens wat er is. Hoi. Hallo. Wat hast u al je kregen van opa en Beppe? Wat is dit? Snoepgoed en lekkers. Dit is een beetje ouderwetse snoepen, net Beppe? Ja, nou net. Lekker suiker. Het is mooi naar opa te zien. Oh. Is het lang? Ja, opa, hè? Oh, ja, ik Kijk maar, opa. Krijg tegen later voort en zo. Oh nee! Wat zit erin, Hilda? Oh, je lipstick zit eruit. Ja, nou. Ik denk wel alleen maar spekjes, want Ja, opa, die begint voort. Waarom? Ah, ga ze eruit. Ga ze eruit. Lekker. Ja. Beetje. Wat een feest, jongens. Is het wat daar? Nou, dan krijgen we het zaken. Pak je dat vragen maar. Oh, echt? Oh, gooien. Oh, gooien. Oh, nee. Oh, nee.
zaken, shit dan. Ga ik hoor net van huis. Ah, dit ben ik ingeleid. Dit ben ik nog geen dit Dit is is een toch beetje vet. confetti. Dan gaat het weg. Wat een feest. Zij is wel feestachtig zaken. Ja. Dit is zo dit een popcadeautje is. Nou, ik denk het al. Nou, Hoeveel impact is het? 1, 2, 3, 4 lagen. Ik krijg net meer u. Maar dat was het. Steeds weer ding te dringen. Westerhuis. Nog hier. die is wel grappig, hè? Blijf het lekker af. We hebben de leukste dus, hè? Ja. Ja, overal. Ja, nee, ik ben wel echt taai, jongen. Ja, dat is een schoenblok. Ja, die is wel Schoenblok. lekker. Die vond ik vroeger niet lekker. Is dat Oh, zo? ja, Ja, ik ook wel. het smelt die zaak. Ja? Nou, Is het lekker? Mag hij helpen? Hildo is kon genieten. Lekker, meid. het worstelen. Ja, Hey. hij had zeker even burger van. Wat is dit nou weer? Wat is het? Slat ik helemaal ergens zo. Wat is het? Dit is een kaartje van de tennisvereniging. Oh, wat schattig. Nou, Oh, zaken. Hoe schattig hij hier is. Doe je het maar hier? Hij heeft maar hier en zonder but. Wat leuk. Oh, wat grappig. Heidi! Oh, die krijgt een leuk plakje, hè? Ah, leuk. Dus ja, kun je mooi mooi staan. Opa en Beppe gaan weer naar huis. Doei, doei. En Zaken en ik zal nog even eens klaaien uit. Beppe, wat in hengel, jongen, hè? Ik hier even helemaal vertellen. Dat ik gewoon net heel mooi. Ik moet toch nog een Nog een krusje. Mem, ga eetje er. Dus maak je dan de rups en dan maak ik mem de pop nog. Dan heb ik van rups, pop, vlinder. Ja. Ja? Cocoon bedoel ik mij. Kokon. Ja, wat zei je? Pop. Ja, ze heeft hier toch een pop, ja? Een kokon is toch een pop? Van een rups. Van, ja. Ja. Shit. Maar zie je een verhaaltje van een kind. Ja. Oh, Shaki. Ik doe voor jou de poortjes, oké? Ons is wel heel vol. Best leuk. Schatje. En als het nou, ja, zo. De meisje is de Mandari. Een stuk eetjes gezegd? De cocoon is mooi. Ja, toch? Kokon en dan komt die rups hier en de derde vlinder. Ja. Moet ik eetjes op? Ja, dat ook zelf wel. Ik wil zelf een beetje kleuretjes bedenken. Maar dat? Ja, dat merk ik. Wat voor kleur was het? Ik denk in ieder geval deze. Hindert niks toch wat een beetje Nee, hè? kleur Dat is. is een team Bobke, die creatie. Niks is fout, jongen. Het is juist leuk dat alles wat verschillend is, toch? Zeg, lees je maar niet. Oh, heidje dan. We hadden een kokon, Ja? een rups en dan wordt het een vlinder. Oh nee, ho, maar ik krijg dus om, hè? Zo. Eerst is de rups, Een beetje giederiet, dat vind ik wat mooi. zo, En die, in de midden. ja. Dus eerst hebben we rups, dan in een kokon en dan werd het een... Vlinder. We zei een konkon en toen een rups en toen een vlinder. Ja, dat ging even mis. Ja. Dit is de volgorde. Nou, zullen we zien hoeveel het stokbal is? Nog 3 minuutjes. Oeh, lekker. Dan gaan we lekker eten en dan even in het chill en dan vanmiddag skiën. We binnen er. Lekker skiën. Nou, Zaken is inmiddels druk dwalen. Gaat hartstikke mooi. De tongen zit uit de mond, dat is een goed teken. Wat zijn de kortste best? Dat doe ik wel stuk hoor, hè? Het is een beetje te licht. Zaken. Zaken, ja. Hey, klasse jongen. ja, dat is zo. Ja, het speel weer uit. Oh. Yes. Zullen we de skis pakken? Los in beelden. Kietjes even opnemen. Nou, nog 1 keer pauze en dan de laatste ronde Zaken. Lekker. Hebben ze 60 vandaag? Ja. Ja? Klasse Zaken.
Hast je leuke skills zo'n zaken? Ja. Je best, hè? Hast het vertrouwen met wat we doen? Ja. Met hem zei het dan in kop. Ik wil meer lesjes. Nou, dat is een goede, hoe noemt dat? Mindset. Laat ik weer elke. Nee. Van de morgen zaken ik ontklaaien west en bij Pasjoutje en opa Herman aan west. En nu hebben we nog leuk om te skiën west. En we gaan nou lekker naar huis. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlag? Ik krijg telefoon ondertussen. Abonneer je, zet een blauwe toek omheen. En via het net de chill app te downloaden voor een nieuwe tablet als telefoon. Hoi Chipper van de Veer. On naar je chitsvlog. Hey hoi. Hey hoi. Ja, dat zei je maar. Hey hoi. Hey hoi. Hey, hoi.